Bij het Norfolk Monument aan de Overloonseweg vond zaterdagochtend een herdenking plaats. Op de grens van Overloon en Venray werd 75 jaar geleden hard gevochten. Dat is het Norfolk regiment en die hebben dus in 14, 15 oktober 44 hebben die hier echt zwaar gevochten. Daar zijn ook behoorlijk wat casualties bij geweest, slachtoffers bij geweest. En de opmars is hier echt tot stand gekomen door dit kleine beekje, de Lowbeek, wat hier achter ligt. En in die jaren was dat 6, 7 meter breed. En ze hebben toen ook de landerijen eromheen helemaal onder water gezet. Dus ze konden gewoon niet verder. Vandaar dat dit monument in de 80e jaren is dat opgezet. En we proberen dat elk jaar een beetje te herdenken. Jaarlijks komen de Engelse veteranen naar Venray. Dat zijn er inmiddels er nog maar 6 geworden. Dit jaar hebben we Kenneth Mayhew erbij gekregen, dus we hebben er eentje meer. Maar zij komen al, dit is de 34ste keer dat ze hier komen. Dus begonnen in 86. Wij proberen daar de week in te vullen met herdenkingen, maar niet alleen herdenkingen, maar ook culturele dingetjes en entertainment voor de gasten. Onder de aanwezigen waren ook de oorlogshelden John Sleep en Kenneth Mayhew. Oh, it is very impressive, yeah. This is where the Germans got me a very good pension. And why are you here? To remember that time. A very impressive ceremony. It was not a nice place to be 75 years ago, but it's shown great respect and honoured the people who made a sacrifice. Oh, when the valleys are hushed and white with snow, it'll be there in sunshine or in shadow. Oh, Danny boy, oh, Danny boy, I love you so. Ook vanuit het huidige regiment waren militairen aanwezig bij de ceremonie. Daar zijn we bijzonder trots op. Dat zijn 9 actieve militairen van het Anglian Regiment. En de Anglian Regiment dat is voortgekomen uit het Norfolk en het Suffolk Regiment. In Engeland zijn op dit moment een drietal regimenten, en waarvan de Royal Anglian er één van is. Dat heeft behoorlijk wat moeite gekost om deze mensen hier te krijgen. Ik ben daar 3-4 maanden bezig geweest en tot 3 weken geleden wist ik nog niet dat ze kwamen. Dus toen hebben we ook besloten om deze herdenking iets groter aan te pakken dan dat we andere jaren deden. Rob Arts, militair attaché op de Nederlandse ambassade in Londen, vindt het belangrijk dat herdenkingen als deze georganiseerd blijven worden. En vooral nu het steeds langer geleden is dat de Tweede Wereldoorlog werd beëindigd. Ik vind het eigenlijk niet meer dan normaal en ik vind het ook heel belangrijk. En eigenlijk had ik gewild dat er nog veel meer mensen bij waren en ook jeugd. Het is voor mij de eerste keer dat ik hier ben in Venray. Ik kom zelf uit Arnhem. Het is daar iets groter, maar ik moet wel zeggen dat ze het hier wel heel mooi doen en heel persoonlijk. Wel heel mooi. Maar wat ik belangrijk vind is, kijk, er zijn nu 6 veteranen bij. En die zijn, eentje is 102 en de andere zijn tegen de 100. En over een paar jaar hebben we helemaal niemand meer die er echt bij is geweest. En ik denk dat het echt belangrijk is dat we dat overdragen aan de jongere generatie. Nou, ik zag één trompetter en die staat hier schuin achter mij. Ik draai me bijna om naar hem te kijken. En die deed hartstikke goed. Maar ik denk dat het erg belangrijk is dat we dit gewoon in ere blijven houden. En ook deze band tussen de Britten en Nederland hierdoor is gewoon ook heel erg belangrijk.
Bye.